We zijn op het Kanaal du Nord. Het mist aardig. Het is donderdag 14 oktober. We zijn op weg naar Maasbracht. De sluis staat op rood-groen. Die gaat zo voor ons open. Het is ongeveer 6:15 ochtends. Dus ik ga het schip nu afdraaien en klaarleggen voor de sluis, zodat we naar binnen kunnen gaan varen. Het lastige met zo naar binnen varen is dat het schip nu een hoop energie heeft opgenomen. We zijn geladen. Het blijft nu de neiging houden om wat naar stuurboord door te zetten. Dus ik moet proberen dat te compenseren. Maar het is verbazend hoeveel energie er altijd in zo'n schip blijft zitten. Met dit soort zicht is het moeilijkste eigenlijk nog om te zien of je recht voor de sluis ligt. Want die opening die is nog wel te vinden. Daar zijn we wel aan gewend. Maar je ziet de rest van de sluis niet of nauwelijks. En daardoor weet je niet of je er helemaal recht voor ligt. Dat maakt het extra moeilijk.
En nu zien we dus ook het eind van de sluis niet. Dus ja, we weten wel ongeveer waar we moeten uitkomen. Als we in ons eentje schutten, zodat we in het midden liggen. Maar het is een beetje gokken. We zijn ondertussen beneden aangekomen, maar we weten niet zeker of de deuren al open zijn of niet. We hebben ze niet zien opengaan, want wat je hier in beeld ziet, wat de camera heeft opgenomen, is niet noodzakelijk hetzelfde contrast en beeld als wat je met je ogen ziet. En eigenlijk zie je nu op de video iets meer dan dat je het echt ziet. Dus we konden de deuren nauwelijks zien. En als je naar buiten gaat, vaar je dus een groot zwart gat in. We hebben onze schijnwerpertjes voorop aangelaten. Natuurlijk zie je dan vooral mist, maar je ziet ook een heel klein beetje de zijkanten van het vaarwater. Als het mee zit, dus heb je in ieder geval een idee. Maar we hebben gelukkig ook de radar. Als we die niet hadden, zouden we blijven liggen.
In de cirkel zie je ons schip. En voor het schip zie je een kleine echo. Die wordt veroorzaakt door de voormast. Boven in beeld zie je twee belangrijke aanwijzingen. Twee balken. De bovenste balk geeft de rotatie aan. Dat is de bochtaanwijzer. Het is dus hoe snel het schip draait. Want dat kun je op het gewone radarbeeld niet snel genoeg zien. En daaronder is een balkje wat de roerstand aanwijst. Tot slot zie je hier het bereik van de radar. Op dit moment is dat 250 meter, 0,25. En daarachter zie je de afstand van iedere ring. Je ziet een aantal ringen onderin. En in het echte radarbeeld zie je de ringen beter. Dus de afstand tussen die ringen is 50 meter. En als je nou heel slim al die ringen zou gaan optellen, dan kom je op meer dan 250 meter. Maar dat heeft met de radarinstelling te maken. Dat is ook een beetje een historisch verhaal. Vroeger was het radarbeeld rond en nu is het rechthoekig, langwerpig. Daardoor zie je iets meer dan 250 meter. Maar zonder radar zien we dus helemaal niets. Heel klein beetje nu, omdat de lampjes nu aanstaan voorop schijnwerpers, zie je een klein beetje van de zijkanten. Dat is op de film niet te zien. Maar als ik die uit zou zetten, is het één grote donkere massa met een toplicht in het midden. Het licht is hier tenminste wat waar de zijkant op is. Ja, precies. Het is rather unnerving. We zijn inmiddels bij de volgende sluis, Cléry. Wat je vaak ziet in het donker, dat het lijkt alsof de mist niet zo heel sterk is. Omdat lichten wat beter door de mist heen dringen. Dus je ziet wat meer 's nachts in de mist dan overdag. Ik weet niet of je hem zelf al gezien hebt, maar aan stuurboord ligt een schip afgemeerd. Dat is ook wel zichtbaar op de radar. Kijk, daar is die.
zijn we bij de sluis. En zoals ik al eerder zei, het sluisgat vinden, dat gaat nog wel. Maar te zien of je daar echt goed recht voor ligt, dat is echt heel lastig. Dan moet je echt kijken naar lichtval en schaduwen in de sluis zelf. Maar de sluis zelf is vrij lang, 90 meter. Dus daar mist het ook. Hier zie je het radarbeeld terwijl we invaren. In het midden van het schip zie je onze koerslijn en die staat precies op het midden van de sluis. De sluis is die hele kleine inham. Het is alweer wat later. Het is dag aan het worden. We zitten een beetje aan de bakboordkant van het vaarwater. Omdat we zo weer een sluis in moeten. En we proberen daar alvast een beetje recht voor te gaan liggen. Hier kan je heel goed de sluis zien, bij die rode cirkel. Dat heb ik even een heel klein beetje uitvergroot. Het is eigenlijk maar een heel klein inhammertje, blauw driehoekje. En dat is de eigenlijke sluis, daar moeten we wezen. Het is maar heel klein. En je ziet ook dat onze koerslijn er nog niet op ligt. We zitten nog iets te veel aan bakboord. We moeten eigenlijk precies rechtop zitten.
Maar we zien die hele sluis dus niet, zoals dat altijd in de mist. Ik word maar heel langzaamaan zichtbaar. En tegen die tijd is het al lang te laat om er nog goed in te sturen. Dus dat moet je echt op de radar doen. Nu heb ik de koerslijn dus helemaal in het midden van de sluisopening liggen. Maar tegelijkertijd kan je zien dat we er scheef voor liggen. Ik moet nu heel erg naar de schaduwen en de lichte partijen in de sluis gaan kijken om er recht voor te gaan leggen. We komen een ander schip tegen, heel veel dingen tegelijkertijd. Dat de camera natuurlijk pas vrij laat aanstaan. Maar zo ziet het eruit als je een schip tegenkomt. En we ontmoeten elkaar stuurboord op stuurboord, omdat wij zo de volgende sluis weer ingaan. Dit is sluis 8, de laatste van het trappetje, zeg maar, naar de grote tunnel toe. En er is hier van alles te zien. De mist is heel langzaamaan een beetje aan het optrekken. Maar, ten eerste, dat is ons schip. En dat daar is dat schip wat daar tegen de kade ligt, met die schijnwerper erop. Maar er is nog meer te zien. Hier komt een schip de sluis uitvaren, Kanaal du Nord.
radar zie je dat schip heel netjes. Zie je ook dat de afstand best wel meevalt. Het lijkt op het oog veel dichterbij. Maar dat is ook de vertekening van de camera hoor. We zitten dus, kijk, 1, 2, dat is dus een 100 meter. Ik denk 120, 130 meter nog van het schip af.
zijn inmiddels boven de sluis. En hierboven is het echt wat minder mistig. Het is aardig aan het optrekken. In de verte boven de bomen zie je nog wel mist hangen. Maar je hebt grote kans dat wij daar geen last meer van hebben. Want het is niet gezegd dat mist boven het land ook boven het water hangt en andersom. Als je het een leuke video vond, klik dan even op like. En als je graag gewaarschuwd wil worden wanneer er weer nieuwe video's staan, klik op subscribe. Hartelijk dank en tot de volgende keer.